Over het waarom tasten ze nog steeds in het duister. Maar na het nee van de gemeente is definitief de stekker getrokken uit Rescue 2022. Ik sluit niet uit dat er misschien een fout gemaakt zou zijn. Maar dan hadden we wel van uitgaan dat we coöperatief daar met elkaar over in gesprek hadden gekund. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Ziekenhuis bestrijdt virussen met UV-licht. En Benjamin kan zich een week uitleven op de trampoline. Goedenavond. Dit jaar gaat het zeker niet meer plaatsvinden en het is ook maar zeer de vraag of er ooit nog een editie komt. Rescue Vlissingen trok vandaag, na overleg met advocaten en gemeenten, definitief de stekker uit de editie van dit jaar. De gemeente liet eerder deze week al weten dat het geen vergunning kon geven aan het grootste hulpverleningsevenement van Nederland. En over het waarom tast de organisatie nog steeds in het duister. Ik praat erover verder met Jan-Jaap Corré. Ja, is die beslissing van vandaag nou ook direct de doodsteek van het evenement? Ja, dat zou kunnen. De organisatie denkt er wel serieus over na om definitief de stekker uit het evenement te trekken. Het is ook niet niets wat ze hebben meegemaakt. De vorige editie kon vanwege corona niet doorgaan. En nu zegt de burgemeester, ja, ontbrekende documenten niet veilig genoeg. Dus gaan we het ook dit jaar niet doen. Dus er wordt hard nagedacht binnen de organisatie. Hoe nu verder? Daar wordt later over beslist. Maar vandaag, op de dag dat de streep ging door de komende editie, overheerste vooral de teleurstelling. Je kan je voorstellen als zo'n grote groep vrijwilligers bezig is met het organiseren van zo'n fantastisch evenement en het gaat niet door. Ja, buikpijn. Oh, wat erg! De druiven zijn dus zuur voor de organisatie van Rescue Vlissingen, nu er een streep door deze editie is gezet. Er wordt zelfs serieus nagedacht over het helemaal stoppen van het grootste hulpverleningsevenement van het land. We moeten kijken of het nog kan plaatsvinden. Dat hangt ook af van onze achterban, onze vrijwilligers. En tegelijkertijd waar dat gaat plaatsvinden, Zeeland breed kijken we misschien wel. En of Vlissingen daarbij hoort, dat weten we op dit moment nog niet. Je sluit niet uit dat jullie het ergens anders gaan houden? Dat sluiten we zeker niet uit. Dat laatste heeft te maken met de vertrouwensbreuk die is ontstaan tussen de organisatie en de gemeente. Rescue Vlissingen zegt te weinig hulp te hebben gekregen voor een evenement dat ook voor de stad belangrijk is. En de organisatie neemt zichzelf niets kwalijk. Ik sluit niet uit dat er misschien een fout gemaakt zou zijn. Maar dan hadden we wel van uitgaan dat we coöperatief daar met elkaar over in gesprek hadden gekund. De gemeente heeft jullie niet goed uit kunnen leggen wat er dan fout is gegaan. We hebben vanmorgen gezeten met de burgemeester en onze advocaat. Daar is meermaal gevraagd om echt in de details te treden. En er is aangegeven dat dat tijdens dat gesprek niet mogelijk was. Ja, teleurstelling alom dus. Ja, even terug naar die vergunningsaanvraag. Die zou onvolledig zijn geweest. Maar hoe kan het dat een evenement dat jaren probleemloos wordt georganiseerd hier ineens over struikelt? Ja, het leek altijd probleemloos, Rescue Vlissingen. En dat was het op zich ook wel. Ik heb daarover gebeld met de voorzitter van 2011 tot en met 2016, Maarten Janssens. En hij zegt, ja, het was eigenlijk altijd al wel een ingewikkelde vergunning. Je moet aan veel mensen plaats bieden. Hè. Er komen veel toeschouwers op af. Het gebied is groot waar veiligheid voor gewaarborgd moet worden. En dan heb je ook nog die demonstraties, die boten, die vliegtuigen die langskomen. Maar hij zegt, ja, ik was altijd goed in gesprek met de gemeente en de veiligheidsregio. En we zaten wel eens niet helemaal op één lijn, maar kwamen er uiteindelijk dan toch wel uit. Ja, maar wat is er dan anders dan andere jaren? Nou, gekeken is naar 2018. Dat was de drukste editie ooit. En daar hebben echt de overheden en ook de politie zich zorgen gemaakt van, ja, wat als er nu iets fout was gegaan? Daar heeft de politie ook een rapport over opgesteld. Daarin staat bijvoorbeeld van, ja, de crowd control was niet goed genoeg. Het zorgplan was niet goed genoeg. En misschien zijn er ook wel gewoon mindere relaties nu tussen de organisatie en de gemeente, waardoor er minder gegund wordt. Dat zou natuurlijk kunnen. Wat er aan de basis van dit besluit heeft gelegen, dat zullen we nog af moeten wachten. En dat zal in de toekomst duidelijk worden. En dan weten we ook of de organisatie nog verder wil. Vandaag zeiden ze, de kans dat het nog gehouden wordt is 0%. Maar volgende week zou dat weer anders kunnen zijn. En dat geeft natuurlijk ook wel de liefde aan waarmee ze altijd dit evenement hebben georganiseerd. Ja, dankjewel. De titel van Schoonste Strand gaat dit jaar aan Zeeland voorbij. Maar voor het Schoonste Strand moet je niet ver rijden, want die eer valt dit jaar de beurt aan Goeree-Overflakkee. Vorig jaar was Sluis nog de winnaar van de verkiezing. De gemeente moet het nu doen met 2 troostprijzen. Want het strand van Sluis en strandpaviljoen Dok 14 in Katzand zijn verkozen tot het schoonste strand en beste strandpaviljoen van Zeeland. De Zeeuwse fietsvierdaagse is in volle gang. Honderden fietsers deden vandaag een rondje van 25, 40 of 60 kilometer over Zuid-Beveland. Vanuit het vertrekpunt in Goes. Waaronder Chihuahua Bram.
En neemt u altijd het hondje mee op de fiets? Ja, altijd. Die past in het mandje, dus die gaat altijd mee. Ik ben maar alleen, dus dan moet hij altijd mee. Vindt u het leuk op de fiets? Ja hoor, hij kijkt zomaar lekker rond hem. Vindt hij heerlijk. Ja hoor. Het was vandaag de derde van 4 dagen en de organisatie is erg tevreden over de opkomst tot nu toe. Waar de vorige jaren telkens minder deelnemers waren, is het aantal dit jaar tot nu toe iets hoger dan vorig jaar. En morgen is de 4e en laatste dag. Dan voert de route door de zak van Zuid-Beveland. De zomerschool in Middelburg is begonnen. De leerlingen willen sommige vakken een beetje bijspijkeren. Maar dat is niet de enige reden dat ze de schoolbanken weer ingaan. Omdat ik het heel leuk vind en je gaat ook gewoon leuke dingen doen, zeg maar. Omdat ik het leuk vind en ik wil heel veel leren. Omdat ik niet zo goed kan woorden schrijven. Dus, en ik heb niet zoveel vrienden in Nederland. Want die maak je ook op de zomerschool. Het is de 3e keer dat de zomerschool in Middelburg wordt gehouden. En van de eerdere edities is wel duidelijk dat het leerlingen helpt. En daarnaast merk je dat die kinderen sneller in het begin van het schooljaar weer in de flow raken van het schoolleven. Deze week zijn er ook zomerscholen gestart in Vlissingen en Terneuzen. En waar de leerlingen van de zomerschool de schoolbanken ingaan, genieten 25 Rotterdamse kinderen deze week juist van een vakantie in onze provincie. De kinderen komen uit kansarme gezinnen die zelden of nooit op vakantie gaan. Ze worden opgevangen door Zeeuwse gastgezinnen, zoals de familie Kestelo uit Koudekerk. Ik zie dat jij iemand naast je hebt zitten. Wie is dat? Benjamin, dat hij ons vakantiekindje is. Hij is heel lief, kan goed met andere kinderen spelen. Hij is best wel rustig ook. En hij past zich gewoon heel makkelijk aan. Hij gaat makkelijk mee en het gaat eigenlijk gewoon heel goed. Vind jij het leuk hier? Ja. En wat vind je dan zo leuk hier? Mario en Luigi. Vorig jaar kwam Benjamin voor het eerst een weekje op vakantie bij de familie Kestelo. Dat beviel zo goed dat hij er nu weer is. Toch is het zo nu en dan best een drukke bedoeling. Vanmorgen in de supermarkt dacht ik ook wel, oh ja, 4 kinderen boodschappen doen is toch wel even een dingetje. Vooral met de peuter ook erbij. Maar ja, ik pas me gewoon ook zelf altijd heel makkelijk aan. Ik ben heel flexibel, denk ik. En ik maak mezelf eigenlijk niet zo snel druk. Het is niet zo dat alles uit de kast getrokken wordt tijdens het verblijf van Benjamin. Hij draait gewoon mee in het gezin. Vanmiddag moet mijn zoontje gewoon naar zwemles, dus dan moet hij gewoon mee. Dus de gewone dingen. We zijn net om boodschapjes geweest. We gaan nog even langs mijn ouders op de boerderij. Even bij de koeien kijken. Dat is natuurlijk toch altijd erg bijzonder als jij uit Rotterdam komt. We zijn met hem naar het strand geweest. En we gaan nog naar het klokhuis. Voor Zoe is het fenomeen vakantiekind niet nieuw. Ze heeft het van huis uit meegekregen. Vroeger ben ik zelf opgegroeid met een vakantiekind. We hadden een meisje en die is denk ik 5 of 6 jaar bij ons geweest. Dus voor mij was het eigenlijk best wel vanzelfsprekend. En toen van een vakantiekind kregen wij een pleegkind. Ik heb het altijd wel iets moois gevonden dat je niet alleen goed bent voor je eigen familie, om je mensen om je heen, maar dat je ook verder kijkt naar kinderen die het niet altijd even makkelijk hebben. Wij hebben het heel goed en dat vind ik gewoon dat je moet kunnen delen. En Benjamin kan zich nog een dag helemaal uitleven op de trampoline in de tuin, want dit weekend gaat hij weer naar huis. Ze moeten het werk van schoonmakers verlichten en patiëntenkamers sneller desinfecteren. Robotschoonmakers. Bij ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen worden nu een paar van die robots getest. De nieuwe hulpen zijn vooral een uitkomst bij het schoonmaken van na een verblijf van een ernstig besmette patiënt. Bijvoorbeeld met corona. Nu zijn ze er nog op proef, maar over een tijdje rijden de robots misschien alle dagen door de ziekenhuisgangen. Op weg naar kamers die een grondige schoonmaakbeurt nodig hebben. Als ze het goed genoeg doen, dan kunnen ze heel veel werk van de schoonmakers overnemen. En dus echt helpen met het goed bestrijden van die virussen en bacteriën. Disinfection is starting. Please stay away. De robot bestraalt de kamer met UV-licht. Het licht doodt bacteriën, virussen en andere schadelijke microben door hun genetisch materiaal te beschadigen. Zo wordt de ruimte gedesinfecteerd. Als de patiënt weg is, willen we ook zorgen dat via de kamer niet de volgende patiënt besmet raakt. Van de oudsher hebben we daar chloordesinfectie of iets nieuwere middelen voor. Maar dat is heel veel werk. Daar weten de schoonmakers alles van. Pak jij je bed? De coronapandemie was een uitputtingsslag.
Nog nooit waren er zoveel patiënten met een ernstige virusbesmetting. Het schoonmaken van 1 kamer kost dan veel tijd. Dat duurt 2 uur hoor. Dat is echt heel vermoeiend. Dan wil je niet weten hoe ik zweet. Dat druipt nou gewoon van me af. Echt van hier tot daar. Kletsnat. En u bent nu 10 minuten onderweg, hè? Ja. En met deze temperaturen. Daarvoor doen we het ook met z'n tweeën. Dan gaat het, anders ben je 2 uur, ja, dan hou je niet vol. Dan word je ook niet goed hoor. Maar je kan niet drinken, je kan niks. Je mag niks uittrekken. Het is echt een ramp. De robots kunnen het schoonmaakwerk niet helemaal vervangen. Maar misschien zijn ze goed genoeg om een groot deel van het werk over te nemen. Nu zijn we aan het testen hoe goed zorgen die robots met een UVC-licht voor de desinfectie. En dan het tweede is, in de patiëntenkamer komt die straling overal. Dat zijn we aan het meten en aan het uitzoeken. Wat vindt u er nou van dat er straks misschien een robot meehelpt met schoonmaken? Nou, dat vind ik ideaal. Want voor ons is dat een hele verlichting. We hebben het nu 2 jaar moeten doen, maar daar hou je geen 3 jaar vol. Of je krijgt een burn-out. Ja, dat gaat een hele dag door, hè? Je ene telefoontje naar een ander, kamer schoonmaken. Je komt thuis, je bent helemaal weg. Dus als zo'n robot meer dan de helft afneemt, ja, dan is het te doen. Ziekenhuis Zorgzaam is een van de ziekenhuizen in Europa waar de robots nu worden getest. Blijken ze goed genoeg, dan worden ze over een paar maanden ingevoerd. Hoop van zegen. Liever gisteren dan vandaag, hè? Ja. Het was een overwegend zonnige, maar ook winderige en bewolkte dag. De temperatuur liep op tot rond de 25 graden. Morgen neemt de wind een beetje af, maar de wisseling tussen zon en wolken blijft. Bij dit keer maximaal 24 graden. En het weekend verloopt ook vooral zonnig met op zondag kans op een buitje. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond.